De vrienden en kennissen van Younes Bakoui reageren vol ongeloof en onbegrip op het nieuws van zijn mogelijk overlijden. Ze keuren de strijd van IS af. IS heeft niets met de islam te maken en radicalisering heeft geen enkele zin, zeggen ze. En zij doen een oproep aan de jonge Limburgse moslims om zeker niet naar Syrië of Irak te vertrekken. Ik kende Younes Bakoui persoonlijk. Hij zat samen met mij in de klas. Hij was een rustig en een verlegen jongen. Dus ik denk dat hij is gebrainwashed door ISIS. Een oude klasgenoot van Younes wil een boodschap kwijt, maar niet herkenbaar in beeld. De jongeren hier in jeugdhuis Rondpunt 26 zijn geschokt en ongeloof overheerst, ook al is de dood van Younes niet bevestigd. Je krijgt wel nieuws langs alle kanten met die sociale media, dus is dat waar, is dat niet waar. Maar ik weet wel, als die ouders dat vandaag gehoord hebben, dat dat sowieso als een serieuze slag binnenkomt. Als ik zie ook hoe die jongens hier reageren. Dus aan alle mensen die denken dat het moslims zijn, heb ik een boodschap voor hen. Het zijn gewoon mensen die voor macht en grond strijden. Hier is weinig steun voor IS. Haast unaniem keuren de jongeren de strijd van IS af en ze doen een oproep. Voor onze jongeren hier in de gemeenschap Limburg, dat ze hun niet moeten verleiden. En dat niet het juiste is eigenlijk. Radicalisering heeft totaal geen zin en IS staat ver af van de idealen van de islam, is hier te horen. Dat is niet de islam, wat dit betreft. Wat wij zien op tv ISS is niet echt islam. Islam is vrede en geen oorlog. Dat is zo, radicalisering, extremisme, terrorisme. Dat heeft niks met islam te maken, dat heeft niks te maken met geen ene godsdienst. Ik zou gewoon zeggen van, kijk jongens, maak iets van je leven. Je leeft in een heel mooi land met heel veel kansen, mogelijkheden. Neem die kansen, neem die mogelijkheden. En ja, je bent een Genkenaar, bouw hier je toekomst op. En die strijd die daar ergens anders wordt gestreden, dat is niet uw strijd. Uw enige strijd die er is iets maken van je toekomst. En hier krijg je de kansen, pak die kansen dan ook. Vrede!